En ja, hier, niemand die niet omstapt. Wat moeilijk. Nou Jon, eerst geen feestje, maar via deze willen we die toch hartelijk bedanken voor Aaron en Jongetje hier. En, van 1 juni aan maakt Jan Skoorstra noodgedwongen stapje als beheerder van het dorpshuis Tunawerd internaat. De coronacrisis is de grote boosdoener. Dat vinden wij al heel jammer. We hebben graag jongen dat Johnny 20 jaar volmaken hier. En ja, het is gewoon jammer dat er op deze situatie het zo rint. Skoorstra is geen onbekende in het dorp en had de aanronde jaren een soort van het dorpshuis betjutten. Jon was een hele betrokken beheerder. Hij die van alles. Hij had een contract van 36 uren. Maar nou ja, hij weer volle vaker. En nou ja, hij houdt het hele dorpshuis gewoon draaiende. Wij hebben er eigenlijk geen omzien aan. De beheerder is een vers gezicht in het dorpshuis. En meesken wisten en witten hem dan ik altijd te vinden voor een praatje. Niemand had dat verhaal en die had dat. Nou, ik ga wat meer aan de baard zitten. Weet maar als ja, wat zeggen. Nou, die zit natuurlijk die moeilijkheden. Ja, dat zit niet hier even. Ja, dat vind je niet net. Ja, hij regelde eigenlijk alles. Wie er een begrafenis, hij regelde de vrijwilligers, hij regelde de catering, hij zette de zaal klaar. Mijn activiteiten staat er achter de bar. De bakkerij regelt er, ja, eigenlijk alles. De schoonmaak, er komt een hele protte bij Sjem, wat meestal van boeten had, denk ik net altijd in de gaten. Het is eigenlijk een soort bedrijf wat Jon draaiende houden had, de Aaron en Jongetje hier. Doch spetsit het al je net dat hij nooit meer in het dorpshuis te vinden is. Ja, ik ben al een beetje trots vrijwilliger. En man, je begint al van even aan. En het spul in opnemen, en temperaturen en bestellingen. En dat doe je ook nog wel een. Ja, we kunnen je net ophouden.